Ik ben op dit moment bezig met een heel nieuw album. En die komt ongeveer eind juni gaat die uitkomen. En daarvoor komt een single die we weer flink gaan promoten. En hopen dat die weer hartstikke hoog komt. Net als de vorige 3 singles. En wanneer kunnen we een nieuwe single verwachten? Ik denk de nieuwe single komt begin juni. Tweede week juni denk ik ongeveer. Weet je al een beetje welke het gaat worden? Nee, we zitten nog een beetje te twijfelen. We hebben echt 2, 3 hele goede nummers liggen. Vind ik zelf heel erg goed. Ja, wat moet je uitbrengen op dit moment? En dat is even wat we zitten te discussiëren. Van, we moeten deze kant op of deze kant. De laatste 3 singles waren echt uptempo, tegen feest aan en disco feest een beetje. En ik hoop wel in deze tour een beetje door te gaan. Ik zie wel dat de mensen dat heel erg goed oppakken. Dus ik denk een beetje hetzelfde. Of misschien wel een beetje echt zomersnummers, ook leuk. Nou, Moederdag is best wel een speciale dag voor mij. Want mijn dochter is jarig op die dag, 10 mei. En mijn moeder is ook jarig op 10 mei. Dus dan wordt het meestal 's ochtends naar mijn moeder toe. En dan tot 1:12. En dan terug naar huis, want dan krijg je zelf visite. Ja, dus wie krijgt 's ochtends dat ontbijtje dan? Je dochter of je moeder? Nou, laat ik het maar thuis houden. Dan heb ik zelf ook nog wat aan. Nee, we maken, ja, het is ze kunnen van alle 2 een ontbijtje krijgen. Want het zijn alle 2 fantastische mensen.